Mac Events, la polyvalence dans l'excellence. Tu verras la gloire de Dieu, tu verras la puissance de Dieu, tu verras la gloire de Dieu, tu verras la puissance de Dieu, tu verras le miracle de Dieu, tu verras. Je suis Dieu, je ne change pas, je suis Dieu, je ne change pas, je suis Dieu, je ne change pas, je suis Dieu, je suis Alpha, Omega, et la fin. Voici Dieu, voici la puissance de Dieu, voici la grâce de Dieu, voici la grâce de Dieu. Va, je suis avec toi, je suis avec toi, je suis avec toi. N'éclaire pas. Non. Ah, beterano basantu maboko. Laten wij applaudisseren voor de heilige. Basantu na besi nomboti. Ik zegen jullie heilige. Na besi basantu mboti. Ik groet jullie heilige. Na besi na kombo na Jezus. Ik zeg nog in de naam van
Heer. Want ze zijn heilig. Ils ont mérité double honneur. Zij hebben die Nous avons toujours eer entendu nodig. thème. We zijn steeds in onze Oui, thema. l'église de la maison de Dieu. Die de kerk het huis van de Heer L'église, is. la maison de De Dieu. kerk het huis van de Heer. L'église, De kerk. la maison de Het Dieu. huis van de Heer. Ecclesia, De kerk. la konatata. Het huis van de Heer. Ecclesia, De kerk. la konankolo. Huis van Vader. Ecclesia, la Kerk. konanzambe. Het huis van de Heer. Maintenant, il y a un soutien moko. Maar ik kom met een Oui, c'est onderthema très fort. die heel Oui, sterk c'est is. kitoko. Die heel mooi Et is. quand j'ai eu cette soutien-là, En toen ik dit had, ging ik mijn gedachten door. En ik vroeg aan God, merci, dank u parce que Vader. j'étais ignorant. Want ik Je wist vous dis niet. clairement, Ik zeg jullie moi duidelijk, j'étais ignorant. ik wist Non, niet. non, on se rend un concept dans là. Ik nam het in mijn eigen concept. Misschien jij ook. ignorant. Dus wist jij het niet? Nee, je hebt goed door. Maar vandaag, ce Dieu-là, il God, fait que tu comprends. die wil ons laten En notre begrijpen. soutien, En ons onderthema C'est nous l'église. is wij, de kerk. Ah, mais là, c'est pour le bas. Ik dacht dat je amen zou zeggen. L'église, c'est moi. De kerk ben ik. L'église, c'est toi. De kerk ben jij. L'église, c'est vous. De kerk zijn L'église, jullie. c'est nous. Dat zijn wij. Donc, soutien, mesdames et Dus het messieurs, onderthema van les amis, vandaag hein, is, l'église, de kerk c'est nous. zijn wij. Point Uitroepteken. d'exclamation. Uitroepteken. N'a dit quoi hier? Heel mooi. Donc, nous, les églises. Ik ben de kerk. Donc, Het is ook de Marie, nos kerk. églises. Onze broeder is de kerk. Papa, Abel, nos églises. Onze broeder Abel is de kerk. Onze zus is de kerk. Onze broeder is de kerk. Oma is de Nous kerk. tous, nous Wij sommes allemaal l'église. zijn de kerk. Oui. Wij zijn de kerk. Nous pouvons aller partout. Wij kunnen overal naartoe gaan. Ik kan heel de kerk in hoe wij hier zijn. Wij gaan buiten. Market. Op de Donc, markt. on va aux églises. Omdat wij die kerk Tous zijn, allez quitter nous. gaan we de dienst daar Et ce houden. Dieu-là, il est toujours là. En God zal Parce daar que ce Dieu-là, zijn. il a dit, Want God vous ne zei, savez pas. jullie weten niet dat jullie Le temple du de Saint-Esprit. tempel van de Heilige Le Geest temple du zijn. Saint-Esprit, De c'est tempel nous. van de Heilige Donc, zijn wij. l'église de Dieu, Dus c'est de moi. kerk van de L'église Heer de Dieu, zijn c'est wij. toi. Dat ben L'église jij. de Dieu, c'est nous. Dat zijn wij. Ce ne sont pas des bâtiments. Dat is het gebouw Ce sont niet. des temples qu'ils ont construits. Dat zijn Que dingen die nous ze hebben appelons gemaakt. l'église. Die wij de kerk Regardez tous noemen. ces temples-là. Kijk al die J'ai connu des tempels. temples ici dans cette Ik ville ken de heel Maastricht. veel tempels Des hier temples qui sont in devenus des Maastricht. discothèques. Die Des discotheken temples zijn de Dieu geworden. qui sont Tempels van devenus God. des salles de sportifs. Waar Des mensen temples gaan de Dieu sporten. qui sont devenus des Tempels hôtels et die zijn restaurants. hotels en Mais si tu restauranten zijn regardes geworden. dehors, Maar als we tu vas buiten voir un kijken, bâtiment. zien we C'est een ce que gebouw. nous appelons l'église. Die wij de Or, kerk l'église, ce noemen. n'est pas là. Terwijl dat de kerk L'église, niet c'est is. moi et De toi. kerk ben jij en L'église, ik. c'est moi. De kerk ben Car Want l'Esprit de Saint Heilige habite en Geest nous. leeft in ons. Azarasuna Basalti. Hij leeft niet Parce in que het son teuilla was gebouw, want als wij hier Tu zaterdag vas voir komen, maintenant ça la je chima. gaat hier zien dat mensen Soyez geen mercredi. Als Au je moment hier où woensdag on komt, dan Parce zijn que c'est fait sérieux. de 75 Augustus, die komen Zo hier hier gymnastiek samedi. doen. Als Au je zaterdag des komt, danses hour. dan zou je een Mais quand dansschool nous hier venons le zijn. dimanche, Maar als wij ça zondag devient komen, l'église. wordt het de Pourquoi ça kerk. devient une église? Waarom wordt het de Parce que kerk? l'Esprit Saint Omdat de Heilige habite en Geest nous. in ons Il est en leeft. nous. Hij is in Et ça ons. veut dire que nous En qui daarom, wij zijn de kerk. Het is het gebouw. C'est nous. Maar het is Notre ons. personnalité. Bij onze personaliteit. Onze C'est la personaliteit. présence de Dieu. Dat is de aanwezigheid van de Heer. Il Want als voit God son ons église. ziet, ziet hij zijn Et kerk. dit, En hij zegt, il y a un chef er is een meester suprême de l'église. boven de Et kerk. ce chef suprême là, En die meester, c'est lui le maître de l'église. hij is de meester Et van de c'est lui kerk. le créateur de l'église. Hij heeft de kerk C'est son nom, geschapen. c'est Jésus-Christ de Zijn naam is Nazareth. Jezus Christus Je van t'appelle Nazareth. son nom, c'est Jésus. Zijn naam is Son nom, Jezus. c'est Yé. Jezus. Jezus. J-E-Z-U-S. Jezus. Amen. C'est lui le chef suprême. Hij is de meester. De C'est lui le bovenmeester. créateur de Hij l'église. heeft de kerk geschapen. De kerk was er Il n'y eerst avait niet. que le rassemblement. Er waren alleen Maar celui qui a gemeenschappen. créé l'église, Maar degene die de kerk heeft c'est Jésus de geschapen Nazareth. is de Heer. Parce qu'il Jezus van Nazareth. s'est fait donner Want hij heeft zichzelf pour gegeven cette église. voor deze kerk. Et on tous ça dans l'église. Daarom moeten wij spelen met de kerk. Tobanga église. Wij moeten de kerk voor de kerk vreden. Surtout nous qui avons des responsabilités dans Wij, l'église. vooral wij die verantwoordelijkheden Nous hebben. avons des problèmes sérieux Wij avec hebben l'église. hele grote Non, problemen met onze Heer.
Ik hou God Nous van avons des problèmes sérieux. We hebben verschrikkelijk veel problemen. Het eerste met mensen. Parce que nous avons baillé les bisous. Want God die kent ons. Nous avons des problèmes Wij sérieux. hebben grote problemen Avec le Saint-Esprit. met de Heilige Car Geest. c'est lui le maître Want Hij is de qui nous meester contrôle. die ons C'est lui qui controleert. quitte Hij leidt ons. Daarom zegt Hij, le pouvoir de la mort. de kracht van de Et ça, dood l'église a dit. is niet boven de kerk. Wij zullen niet sterven. Parce que l'église est à nous. Want de kerk is C'est van nous ons. qui sommes maintenant en Jij zal misschien zeggen, maar ik Nous niet. nous sommes les forts Nazara. Ik wil nog steeds Nous blijven allons pas s'y leven. mettre mon côté église à Zali. Waar de meeste. Want de Il Bijbel est assis à la droite du Hij Père. zit aan de rechterkant van de Vader. Hij is aan het bidden, dag en Qu'est-ce que nacht. tu crois? Il est en train d'intercéder pour ton maladie. Denk jij dat hij bidt voor jouw ziekte of voor jouw probleem? Nee, Nous sommes à côté Wana. wij vergeten Il dat est zo. assis à la droite Hij du zit Père. aan de rechterkant van de Vader om te bidden voor zijn kerk. En dat het niet zwak wordt voor zijn kerk, dat het nooit kapot zal gaan. Nous pouvons tomber. Wij kunnen allemaal de weg verlaten, want als wij zien in de Bijbel, wat pastoren doen, zijn nog kleiner dan dingen die gebeuren in de Bijbel. Er zijn veel verschillende dingen die naar de God deden. Er zijn mensen die naar heksen gingen. Er zijn dienaren van God die naar doden gingen. Er zijn dienaren van God. Als wij wat wij vandaag zien, dat is maar gewoon een computer. Dat is niet wat mij gaat afschrikken. Dat is ook niet wat mij bang maakt. Want ik weet dat ik de kerk ben. De kerk ben ik. Ik draag in mij de kerk. Omdat ik de kerk draag in mij, ben ik voorzichtig. Ben ik voorzichtig. Ik ben bang. Er zijn sommige zondes die wij, die kleine zondags, dat je misschien schuld over, maar God zegt, God is goed. Dieu il est bon. God is goed. C'est pour cela qu'il faut prier tous les jours. Daarom moet je elke dag Demander bidden. pardon à Dieu. Vergevenis vragen. Voilà le rôle de Jésus-Christ. Kijk, dat is À la de rol croix van du Père. Jezus Christus. Il est intercède pour notre bien. Hij bidt voor Il est ons en goed. train d'intercéder. Hij gaat bidden. Père, pardonne-les. Vader, vergeef ze. Vader, Pardonne-les. vergeef ze. Car ils ne savent pas qu'ils sont l'église. Dat ze de kerk zijn. Doye Bakati. Wij weten het. Que nous sommes l'église. Dat wij de kerk Ce n'est pas le zijn. bâtiment. On Dat a is dit. het gebouw. La grosse église. Daarom kan ik nu de kerk nemen. En ik zeg van om 6 uur gaan wij naar de begraafplaats. We gaan bidden. Wij gaan niet voor de dood bidden, maar we gaan bidden. Dat is geen zonde. Parce que tu peux invoquer ma morte. Want we gaan niet dood opwekken. Wij zetten gewoon Jezus. J'avais vu pasteur, il a fait un culte de funèbre. Wel zien de pastoor, die had een dienst gedaan in de begrafenis. Wij kunnen de kerk ook nemen. Wij gaan naar de bioscoop, waar mensen filmen kijken. Wij gaan daarin. Wij roepen onze God op, wij roepen de Heilige Geest op. Want we zijn de kerk. Die kerk, dan ben jij, dan ben ik. Ce ne sont pas des bâtiments. Dat is het gebouw niet. Regarde tous ces bâtiments-là. Kijk het gebouw. Ils sont vides. Dit is leeg. Regarde tous les hommes de Dieu. Kijk alle dienaren van God. Sommigen die zijn gewoon zwak. Want ze hebben niet l'Esprit Saint. die Heilige Geest in kunnen houden. Ils ont négligé cela. Ze hebben dat verwaarloosd. Amen. L'église, c'est moi. De kerk ben ik. Ik Ik dacht dat je ook ging zeggen dat jij het was. Ik ben de kerk. Want ik snap. Ik wist er niet veel van. Maar toen ik las, zei ik van ja, ze hebben heel veel fouten. Er is iemand die voor heel de kerk is gestorven. Hij was gestorven voor onze zonde. Hij is gestorven voor de kerk die hij had gemaakt. Daarvoor waren er tempels. Er was de aanwezigheid van de Heer die in een kist zat. Die werd getransporteerd in een kist. Is dat echt of niet? Donc la présence de Dieu était là. Dus aanwezigheid van de Heer zat in een kistje. Ze namen het. Dieu il est bon. God is goed. Et Dieu il a compris. En God snapte dat kistje kan vallen en kapot gaan. Dat kistje, mensen hebben het gemaakt. Hij zei nee, ik ga dat kistje in zetten wat ik zelf heb gemaakt. En niet zetten wat ik zelf heb gemaakt. Amen. Amen.
Jij bent geschapen door de Heer. Je bent een schepsel van de Heer. Daarom nam hij een kistje. Hij zet het in ons. En wij snappen juist niet dat wij een zegening meenemen. Wij snappen niet dat wij de kerk maken. Wij snappen niet dat de Heilige Geest, hij zweeft niet meer zo boven. Daarvoor, hij zweeft boven het water. Maar vandaag, de Heilige Geest leeft in ons. In ons. En boven ons. Dus hij heeft ons vervuld met zijn glorie. Kijk hoe wij de glorie van de Heer verwaarlozen. Dat de zon ver van ons weggaat. Dat het ver van ons weggaan. Soms bid je gewoon zelf en dan heb je spijt. Zeg ik. Soms heb ik gewoon spijt. En dan denk ik van, waarom heb ik dat gedaan? Waarom heb ik dat gezegd? Amen. Amen. Waarom heb ik dat gezegd? Heb ik een goede onderwijzer die mij dingen zegt van, ja, waarom heb je dat gezegd? Wat ik heb gezegd is al gezegd. Ce que j'ai dit wat ik al heb gezegd is al gezegd. Mais Pilate aussi avait répondu cela. Ze kwamen met Pilatus en zeiden, hoe kunnen ze zeggen dat hij de koning van de Joden is? Pilatus zei nee. Wat ik heb geschreven is al geschreven. Jullie hebben hem zelf de koning genoemd. Ik heb gewoon geschreven de koning van de Joden. Jezus van Nazareth. We hebben hem kruisgezet. Koning van de Joden. En nu wil je dat ik het verander. Dan moet je bidden. Bid voor je heiligen, staat in de Bijbel. Bid voor jullie heiligen. Jullie zijn mijn heiligen en ik ben jullie. Ik kan zondigen. Ik kan zondigen. Ik kan zondigen. Merci ma belle Gloria. Amen. Et c'est pourquoi on dit merci. Dank u. J'ai des conseillers, même mes enfants. Ils me regardent quand je parle. Si je fais une faute, ils sont là dans la maison, ze zeggen van thuis, dat heb ik het goed gedaan. En ik zeg altijd van ja, wat ik al gezegd is al gezegd. Maar ik ga nu mijn best doen om het niet meer terug opnieuw te doen. Pastoren, wij kunnen allemaal voor doen. We kunnen slecht praten. Er is ook... Ik heb fouten niet. Maar wat ik heb, ik doe mijn best dat mijn fouten onder mij zullen zijn. Pastoren die kunnen hier dingen zeggen. Dat wij misschien zondigen daardoor. Maar het betekent niet dat we van de kerk weg moeten gaan. Nee. Als je er niet blij mee bent, zoek hem op in het bureau. We zijn we hebben het hier geleerd. Als wij hier echt de kerk zijn, kerk is er niemand boven de ander. Ik zeg nogmaals, er is niemand beter dan de ander. Misschien kan jij meer genade hebben dan anderen, maar God ziet jullie allemaal even. Een kleine zonde en grote zonde bestaat niet voor God. Zoek hem op. Zeg, ja broeder, zuster, dat had je misschien niet gezegd, maar ik snap het misschien niet. Het is er hieruit gebeurd. Ik had een andere gedachte. Maar jullie hadden ook een andere gedachte aan mij gegeven. Maar ik had ook de fout gemaakt. Ik had tegen de kerk gezegd, als de prediker voor is, moet je niet stoppen met praten. Maar ik had misschien dezelfde fout gedaan. Maar toen ik thuis kwam, de Heilige Geest heeft tegen mij gezegd. Hij zei van, je moet een voorbeeld zijn. Jij moet een voorbeeld zijn. Want jij bent de kerk. Maar ik zei tegen de wat ik al heb gezegd is al gezegd. Maar ik zou mijn best doen om het niet meer te doen. Om het niet meer te doen. David zei, elk moment dat ik viel, stond ik op, veegde ik af, veegde ik mijn lichaam af en ik liep verder.
Si nous sommes l'église, als wij de kerk zijn, oui, les critiques sont bonnes. ja, de woorden zijn mooi. C'est pas mauvais. Het is niet slecht. Mais critiquez-moi devant moi, c'est Maar bien. mij bekritiseren voor mij is beter. Quand tu critiques, Als jij mij bekritiseert dans buiten, le sens nanga, als ik er niet ben, ça devient un péché. dat wordt een zonde. Parce que nous sommes l'église. Want wij zijn de kerk. Les fils de Dieu Jésus-Christ s'est révélé. De zoon van de Heer, Le maître et le garant de l'église. hij is de meester van de La kerk. Bible dit, De Bijbel il zegt, était le plus haut, le plus hij grand, le was plus de fort. hoogste, hij was de sterkste Et van alle cette verset-là, profeten. j'aime ça. En ik hou van J'avais die lu ça dans le vers. Coran avant que je sois chrétien. Voor in de Et je Koran pouvais stond cette dat. verset-là aussi dans la Bible. En in de Bijbel staat die versen ook. Amukolo. Hij is de meester. Amen. Hij is de Ma meester. prophète, tu vas pas maître. Niet alle profeten zijn meesters. À cause d'un maître, il s'en a beaucoup. Hij kan meester Ja, zijn in de gemeenschap. Mais il y a un maître de Maar toute Jezus is de l'humanité. meester van heel de C'est lui wereld. le chef et le patron Hij de is de l'église. meester van de kerk. Il s'est fait abaisser. Hij heeft zichzelf Lui qui nederig avait la gemaakt. gloire au Die ciel. de glorie had in de Lui qui hemel. était le chef Die de de l'église. meester was van die kerk. L'église De spirituelle que nous ne voyons spirituele pas. kerk die wij Il a niet zien. laissé cette église. Hij heeft die kerk Où les achtergelaten anges, waar de les engelen, chérubins, waar de s'agenouillaient heiligen devant lui. voor hem Et il knielden. disait, Saint, En dan zeiden Saint, heilig, Saint. heilig, Mais il heilig. s'est rabaissé Maar hij heeft zich nederig pour se faire clouer. om À zich cause de gekruisigd te nous. Parce worden qu'il savait, voor ons. à Want hij nous, wist in il ons va mettre son église. zal hij zijn kerk zetten. Moïse l'avait refusé. Mozes die Non, weigerde. continue à musika, avec les koukouma. Abraham, il l'avait refusé. Abraham die weigerde. Non, Abraham, continue à l'ongolier. Abraham ook niet eens. À qui m'a national. Die ging van zijn natie weg. Na l'ongolier pas Abraham. Abraham ook Na niet. l'outil David. David. À David, pas coquité. David kon het ook niet aan. Nathalie m'a chefté. Kijk, alle namen. Tout le monde Iedereen kon het niet Même aan. le grand prophète Esaïe. Zelfs de grote Celui qui profeet prophétisait de la part de die Dieu. profeteerde Mais quand c'est Dieu, van ce God. jour-là, Maar die quand on dag, avait dit, toen ze qui zeiden, enverrai-je? wie zal ik sturen? Niemand. Niemand. Personne. Niemand. Personne. Niemand. Parce que, Want- pendant qu'on a filmé, nous avons ça. Zag hoe het Maar zou celui-là, gebeuren, wat er il zou a dit, gebeuren. m'envoie. Maar Je degene suis là. die zei van ja, Elle stuur m'envoie, me. je suis là. Vader, ik ben Il s'est gestuurd. fait chair. Hij heeft Il het s'est lichaam rabaissé. gemaakt. Hij heeft het Il s'est nederig rabaissé. gemaakt. Hij heeft Même het à notre nederig niveau. gemaakt. Op ons niveau, of naar ons Il a niveau. laissé sa gloire En hij heeft zijn glorie gelaten, Pour achtergelaten. nous. Voor ons. pour son église. Voor zijn kerk. Aux Anganayo. Wat jij en ik ben. Il s'est fait volontairement Hij heeft met zijn eigen wil les salut des hommes. voor de redding voor iemand anders. Volontairement. Voor zichzelf, uit zichzelf. Na sa elisumu Ik heb gezondigd. bafutilinga mbeka ya ngombe Ze hebben mij een offer gegeven van een varken. masumu yango elongwe te. Maar die zonden zijn niet Donc weg. bakombi yango quelque part. Ze hebben het ergens verstopt, Ateli verborgen. que non. Hij zei van nee, Bangombe mpe bakokosila. varkens die kunnen ook Bapigeon mpe bakokosila. Ya opgaan. bakokosila c'est vrai. Kunnen geen Parce qu'il vogels meer zijn. y a des rhinocéros. Want er C'était zijn des animaux. dinosauriërs, Mais de l'eau er waren dieren, maar die zijn er niet meer. Ze zijn Jésus verdwenen. alobi non. Maar Jezus zei Les nee. sangs des animaux. De bloed van dieren, Des boucs. Des pigeons. de vogels, Ce n'est pas suffisant. dat is niet genoeg. Il s'est fait Hij heeft zichzelf lichaam Il gemaakt. s'est rabaissé Hij heeft zich nederig gemaakt pour nous, voor ons, pour son église. voor zijn kerk. Quand je dis nous, Als ik zeg pour wij, l'église, voor de kerk. Jésus-Christ a rabaissé non pour nous un millionnaire. Jezus heeft zich niet nederig gemaakt om jou miljonair te Parce que maken. gloire, Hij heeft zich nederig oh, il y a un mot gemaakt dans Ghana, on dit ça. om de glorie die boven is dat wij die krijgen. Non, c'est pas une modérateur. Ik ben blij met de zangdienstleider. Il y a des problèmes. Soms heb ik Maar quand tu es problemen. dans la présence de Maar als Dieu, ik de aanwezigheid van de Heer ben, vergeet al je Parce que tu es dans la problemen. présence Want de je bent Dieu. in de aanwezigheid van de Heer, heb jij de vrede. Wie wil dat ik voor hem bid, dat hij geld heeft, dat u mogen stellen? Ik geef je 1 jaar. Wie wil? Ik geef voor je geld. Je krijgt miljoenen. Vandaag gewoon. Je krijgt miljoenen, ze geven je. Maar we zeggen dat jij op die datum zal sterven. Niemand. Même moi, je ne vais pas. Zelfs ik zou het niet willen. Ik wil het niet. Parce que je veux la paix. Want ik wil vrede. Vrede van heilig. Vrede van heilig. Frère Alain Molot. Vrede van La heilig. paix du cœur. Vrede in je hart is boven alles. La paix du cœur. Vrede Et le Kimbongo. van
Een vrouw. Je la connais. Ik heb haar gekend. Très bien. Heel goed. Son mari. Haar man was miljonair in Afrika. Ze was altijd met geld van de man. Ze had altijd geld van de man, maar ze had geen vrede. Dus daar hebben ze ruzie. Misschien gaan ze zeggen voor een vrouw. Een vrouw die bidt. Il y a des fois, j'arrive même pas à prier. Ja, soms kan ik Je ne sais pas pourquoi Dieu m'a donné ce sang d'équipe. Waarom mij deze man heeft gegeven. Ik wil ook niet scheiden. Amen. Amen. Et cette dame. En die vrouw heeft geen vrede. Ze trouwt niet met haar. De man trouwt niet met haar, maar ze hoort dan wel van dat haar man ergens anders gaat trouwen met een andere vrouw. Ze ziet ook dat er limousine zijn. Maar zij is de eerste vrouw. Zij heeft geen vrede. Heb jij al een man gehad? Zei van, ja, krijg maar aan ergens anders een kind en dan zei ik maar gewoon voor dat kind zo. Maar wat ik jullie zeg is gewoon de waarheid. Ze had geen vrede. Ze wou vrede. Ik heb zoiets gebeden in een discotheek. Er was ook geen herder. Gewoon een broeder. En ik zag iemand die in pijn hadden. En ik zei van, ik heb een God. Ik moet hem vrede geven. Amen. L'église, c'est nous. Kerk zijn wij. C'est lui le bon berger. Hij is de goede herder. Dat zijn niet de pastoren. Dat zijn gewoon titels die wij geven. Die we op de wereld hebben gevonden. We hebben het soms veranderd. We zeggen van ja, generaal. Dieu a établi les 5 ministères spirituels. Ils n'ont pas établi les chefs des armées. Ils sont devenus des généraux. Sommigen zijn generaal geworden. Parce que tout ça, want we zijn op de wereld. Wij kopiëren. Wij willen boven staan. Maar terwijl wij in de koninkrijk boven moeten zijn. Hij, Jezus Christus, de goede herder. De goede herder. Les bons bergers. Marino, pour accélérer tout. Dans le bimbing, on a atteint verset. Ik heb veel gesproken nog in Bijbelvers. Je voulais introduire, ça c'est une introduction. Amen. Dat is een introductie. Je go te côte à pénal macam. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers. Amen. Il me conduit dans les sentiers de la justice. À cause de son nom. Le nom de qui? Le nom de Jésus. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Yes, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête. Oh papa, tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête. Ah, plus aux Arabasans. Aux années pas qu'on l'a mis le colon. Je vous dis la vérité. Moi-même, j'étais un peu ignorant, Yaya. Quand je vous prêche, Nazali commis l'obédience en Gamoko. Nazali commis prophétiser. Et Dieu vous a pris comme des témoins. Le roi a eu au Nazali commis prophétiser. Ik ben zijn dienaar. En ik accepteer. En ik neem aan dat ik dienaar van de Heer ben. Want ik dien mijn God. Ik dien niet
mais je sers Jésus-Christ de Nazareth. Avance, Yaya. Amen. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Et ma coupe déborde. Et bombi ma kambebele. Amen. Ma foute sopani na muti Aaron. Zalving is gevallen op de hoofd van Aaron. Par prophète. En is op de baard van de profeten. En iedereen profiteren. De zalving is gevallen op de hoofd van onze pastoor, tot zijn baard. Berger Joël a profité. De herder Joël die heeft daarvan geprofiteerd. En wij profiteren daar allemaal van. Il verse l'huile sur nos têtes. Hij gooit de zalving, hij zalft ons op ons hoofd. Il verse. Hij groeit of hij zalft. Tu veux la gloire de Dieu? Amen, moi. Il verse. Il verse. Il, c'est pas moi qui verse. Il verse. Il verse. Il verse. Yaya, ben da moi, moto ça les huit. Ma faute est aussi pas. Il verse. Il verse d'huile sur ma tête. Et il c'est spirituel. Il verse d'huile. Il a dit c'est l'huile déborde. Papa Kassia, la bébé. Yaka. Que la gloire de Dieu sur toi. Sa gloire est là. Sa gloire est là. Sa gloire est là. Sa main nous touche. Sa main nous touche. Touche. Sa main nous touche seulement, papa belle. Touche. Sa présence est là. Touche. Yaya, touche. Sa main nous touche. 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 Sa main nous touche. Touche, Yaya, touche. Sa main nous touche. Touche. Oh, mais touche. Son amour est là. Sa main nous touche. Touche seulement, Yaya, viens toucher. Sa main nous touche. Ah, il fait ça. Il fait l'huile. Sa main nous touche. Son esprit est là. Jésus. Sa main nous touche. Sa main nous touche. Ta gloire est là, Seigneur Jésus-Christ. Tu as débordé l'huile sur nos têtes. Tu as dit ta main est là pour nous toucher. Ta main est là, Seigneur Jésus. Ta main est là pour nous amener dans les terres de pâturage. Oh, avance, Yaya. Avance. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Non, papa. Répète encore. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de notre vie de l'église. Jezus Christus is de hoofd van de kerk. Il a la clé de l'église. Hij heeft de sleutel van de kerk. La clé de la maison de David. Kerk van het huis van David. Esaïe 22. Jesaja 22:22. Hey. Je mettrai sur son épaule la clé de la maison de David. Ah. Je mettrai sur son épaule la clé de la maison de David. Continue. Quand il ouvrira, nul ne fermera. Quand il fermera, nul n'ouvrira. Als hij de deur opent, kan niemand ze sluiten. Wanneer hij die sluit, kan niemand ze open doen. Tu vois maintenant toi son négligeable.
Zie je wat wij verwaarlozen? Ik wist het zelf ook niet, zeg ik. Dat ik in mij een kerk heb. Daarom, de Bijbel is gewoon heel duidelijk, zwart op wit. Waar 2 mensen samenkomen in mijn naam, ik ben in hun. Of ik ben aanwezig. Et comme un slogan. Dit is een slogan geworden. Nous avons problème avec Dieu. We hebben een probleem met de Heer. Als wij de kerk niet goed beschermen, die Hij in ons heeft gezet. Als ik mijn lichaam zelfs niet goed kan beschermen, waar de Heilige Geest, hoe kan ik dan de kerk goed beschermen? Als wij ons lichaam onderhouden, wij doen van alles. Ik zie onze zuster. Il s'est porté comme les Sud-Africains. Essaie de faire sa coiffure. Bien démaquillé. Il s'est mis en panne. Avec l'honneur ici. Mais s'il savent pas garder cette église. Maar als hij de kerk niet kan beschermen. Spirituellement. Spiritueel. Waarom moet je dan zo kleden? À quoi ça sert que je m'habille très cher? Waarom kleed ik me dan duur? Als dit lichaam dood gaat gaan, als ik ga sterven. À la Getchenem, les mots, l'ifel. Géhen. Géné. Amen. À quoi ça sert? Mais si je suis habillé cher, als ik me duur kleed, avec tout ce que nous savons là, met alles wat ik weet, mais à combien de fois maar waarom? de garder l'église, maar het beschermen van kerk die we in ons dragen. Seigneur, pardonne-moi. God vergeef mij. Pardonne-moi, mon Jésus. God vergeef mij. Aujourd'hui, tu m'as parlé. Vandaag heeft u mij gesproken. J'avais transgressé ton église. Ik had je kerk verwaarloosd. J'ai fait du mal. Ik had slechte gedaan. Dans ton église. In je kerk. Qui est mon corps. Die mijn lichaam is. Que tu as appelé ton temple. Die je jouw tempel hebt. Là où le Saint-Esprit habite. Waar de Heilige Geest leeft. Waar die leeft. Regarde tous mes sentiments. Maar kijk naar al mijn gevoelens. La gloire que toi tu as mis en moi. Ja, dit is de glorie die boven alles is die je in mij hebt gezet. Maar vandaag heeft u tot mij gesproken. Dat ik heb gezondigd tot u. Ik heb het slecht gedaan tot uw kerk. Ik heb tegengesteld gedaan wat u wil. Maar vandaag, Vader, de rechterkant van u, zit uw Vader Jezus Christus. En u bidt voor mij. En zegt, Heer Jezus, weet niet wat ze doen. Mais aujourd'hui, moi Joël, je suis venu comme un sacrificateur, comme un saint. Et je demande de nous pardonner. Pardonne-nous, Père, au nom de Jésus. Amen. Autant la place de zobouk église. Kijk waar wij de kerk kapot maken, gewoon verbreken. Wij vergeten dat wij de kerk zijn. Doet mij pijn. Aan de ene kant denk je, moet ik huilen. Aan de ene kant ben ik in blijdschap. Want als hij spreekt, vergeet hij alles en hij haalt jullie weg. Hij neemt jullie in de rust, in zijn glorie. Daarom zijn in het begin, zijn glorie is hier aanwezig. Want hij is hier niet om ons te beoordelen. Maar hij is gekomen om ons te laten snappen. Laten begrijpen. Dat hij de meester is van de kerk. De Bijbel vertelt het ons. We hebben hem naam gegeven. Jezus Christus was Emmanuel. Emmanuel. Un Dieu parmi son peuple. Een God. Son nom c'était Emmanuel. Et comme Joseph et Marie. Dat is de naam die Maria en Jozef hem hadden gegeven. Of hem hadden gegeven. C'est un nom spirituel qui vient de Jezus, dat is een naam, een spirituele naam die van boven komt. Een naam boven alle namen. On a dit le nom qui est au-dessus de tous les noms. Boven alle namen. Donc, il est le créateur de ce monde et de cette univers. Hij heeft deze wereld geschapen. C'est lui qui est le chef de l'église, comme la Bible nous parle. C'est lui qui est Colossiens 1:18. Il est la tête du corps de l'église. Il est le commencement
dernier né d'entre les morts, afin d'être en tout le premier. Amen. Car Dieu a voulu que toute plénitude habite en lui. Toute plénitude habite en lui. Donc, alles wat God heeft geschapen, Jésus-Christ. heeft hij op de naam van Jezus Christus geplaatst. Le nom qui est au-dessus de tout. De naam boven alle namen. Of boven alles. Et nous, En wij, nous sommes les corps de cette église. wij zijn het Si lui, lichaam il est van la die kerk. tête. Als hij het hoofd is, ik dacht dat ze onzeer. Ik zeg, hij is de haar. Zet je in het lichaam van de Heer. Zeg wat je bent. Zeg wat voor lichaamsdeel je bent. Il a dit lui, il est la tête. Hij heeft gezegd, ik ben het hoofd. Ik ben de oog. Il est la tête de l'église. Hij is het hoofd. Le chef n'a se place dans la Bible. Bible n'est pas faisant. Le chef suprême. Hij is de bovenmeester, bovennatuurlijke meester. Comme Hij is het einde van alles. et comme il y a la tête, En omdat hij het hoofd le is, fondateur de l'église, degene die de kerk donc, heeft nous sommes geschapen, la maison de Dieu. zijn wij het huis van God. Hébreux 3, 6. Hebreeën 3, 6. Pour Moïse, il a été fidèle dans toute la maison de Dieu comme serviteur, pour rendre témoignage de ceux qui devaient être annoncés. Mais, Amen. Pour Moïse, il a été fidèle dans toute la maison de Dieu. Est-ce que tu comprends les phrases? Pour Mose, azalaki fidèle nandaku na mobimba ndaku anzambe. Mose azalaki fidèle na mobimba ndaku ya. Moses was trouw in Mose het huis. asala kes. Pour mon livre, mon sang asala nini. Ze hadden tegen Mozes gezegd om een kist te maken dat de Heilige Geest daarin kon leven. Si quoi toqué. Pas Mose azalaki koya na kes. Toqué ce qu'on pas Jésus. Comme serviteur. Lokola mosali. De ceux qui devaient être annoncés. Ponako latisa makamboyo esengeli ya. Donc nzamba mikoti sino na kes. God die heeft zelf in een kist. Bazo memai. Ze namen hem mee. Nee, met zijn glorie. Het was God niet met zijn glorie. Dus de Heilige Geest. Die zweeft. Maar hij zei, het gaat niet met zweven. Maar hij heeft gezegd, Mozes. Toon ze wat er gaat komen. Mais Christ l'est comme fils sur sa maison. Yesu azali lokola mwana na kati ya ndako. Et sa maison, c'est nous. Et ndako na Yesu, oyo Yesu aza mwana na kati na ndako amwezali nani ndako. Pour ce que nous retenons jusqu'à la fin la ferme confiance et l'espérance dont nous nous glorifierons. Kasi kaka soki biso tina suka tokozala koyeba kobomba confiance pe elikia na makambo oyo biso tozali komikumisa. À quoi ça sert? Waarom zullen we het doen? Waarom zouden we onszelf mooi maken, maar niet zorgen maken over Christus in ons? Het huis van de Heer is niet hoe je bij hier ziet. Het huis van de Heer zit in ons. Degene die het ziet is alleen Jezus. Want ik kan hier niet liegen, maar ik kan God niet meer liegen. C'est pourquoi selon ce qui dit le Saint-Esprit, aujourd'hui, si vous attendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs, comme dans les temps de la révolte qui ont fait nos ancêtres. Als wij deze dingen horen, als wij deze preek horen, dan moeten wij het slecht uit het hart weghalen. Het slecht uit het hart weghalen. Dan moeten we het slechte die in ons zit weghalen.
Parce que tozali ndako na Nzambe. Want wij zijn het huis van de Heer. Comme c'est nous qui est l'église. Omdat wij de kerk zijn. De Bijbel zegt. En effet, où le jugement commence. Daar is waar de beoordeling begint. Omdat wij de kerk zijn. En we kunnen de Heilige Geest niet goed beschermen. Dus daar waar ze ons gaan veroordelen. Als ik iets hier zeg, gaat iedereen mij bekritiseren. Dat is het veroordelen of beoordelen. Comme des enfants obéissants, vous conformez pas aux convoitises que vous aviez autrefois. Quand vous étiez dans l'ignorance, oh gloire à Jésus, puisque celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite, selon qu'il est écrit. Vous serez saints car je suis saint. Et si vous invoquez comme un père qui juge selon l'œuvre de chacun, sans exception de personnes, conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre pèlerinage. Amen. Amen. Et concordez dans la place de Amen. Il y a pour protéger l'église. Moet de kerk van de Heer comme nous sommes des saints. Want de Heilige Geest. Wij moeten niet lopen op gelijk met de gevoelens die wij hebben. Hoe we zijn heilig. Omdat de veroordeling is gekomen, wij zullen veroordeeld worden. Wij zullen meest veroordeeld worden dan de mensen die niks van niks weten. Ik wil niet. Commence, jugement bandit, place one. Veroordeling begint daar. Parce que tu m'aimes. Want wij hebben de zegeningen, wij hebben die in ons. Vous savez que ces caisses-là. Weet je dat kistje? Dis-moi le nom qu'on l'appelait ça. Arche. Arche. Albi, et quel endroit où il y a Obed? Het ging naar het huis van Obed. Obed dat was iemand die niks had. Parce que lui, là, et ça qui n'a quatre. Want de zalving was in. Maar omdat hij dat accepteerde, de zalving was op hem. David die hoorde daarvan. En wat wij verwaarloosden. Mais vous savez pourquoi David a voulu qu'il arche à Panaï? Weet je waarom David jugé lui-même. Dat het kist naar toe kwam? David savait que je ne portais pas bien. Want ik gedraag het niet goed. Dat kistje kan niet in mijn huis komen. Net als wij hier zijn. Wij zijn tempel van de Heer. Als hij de Heilige Geest niet goed beschermt, dan krijg je de zegening niet. Daar moet je niet eens op wachten. Amen. N'endurcissez pas vos cœurs comme lors de la révolte. Le jour de la tentation du Dieu vivant. Personne. Cause à l'incrédulité. Cause à l'incrédulité. Amen. Zala muto yoki makamanzambe. Amen. Ebangisayo. Otika. Je moet iemand zijn die als je iets hoort dat jij het slechte achterlaat en het goede doet. Cause c'est tourné peut-être. Je moet je rug ook niet toekeren. Dat niemand elkaar bang maakt. Dat iemand ook iemand weghaalt van de kerk. Ik was moslim. Om mij van christen weg te halen, als christen weg te halen, dat is het heel moeilijk. Want ik weet wie ik dien. Ik ken hem heel goed. De naam is Jezus. Jezus zei in Johannes 15. In Johannes. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Tu comprends, hein? Amen. Pourquoi ils ont accordé Bissoté?
C'est parce que tu demeurais en lui. Parce que tu es battu. Wij snappen niet dat wij de kerk zijn. Zalving is overvloed. Het is overvloed. Maar we kunnen die overvloeding van die zegeningen niet krijgen. Kijk wat christenen altijd zeggen. Als ik bevecht ben, dan is het omdat de duivel mij kent. Hij weet. Quand Pierre il passait, les démons tremblaient. Ils tremblaient. Quand Jésus passait, toen Jezus Jésus quand Pierre, toen Petrus, quand il passe, même l'apôtre Paul, celui qui était brigand, voleur, bah oui, quand il passait, Apostel Paulus zegt, als hij langs kwam, avec son ombre comme ça, bah malade, le corps a l'équipe, ombre et l'île n'a touché, bah dat zijn, mais pourquoi il y a mon sang tout le baraqué si je suis attaqué, hein? Parce que je sais. Waarom zeg je dan van ja, als ik ben bevecht door dat de duivel mij kent? Le diable nous attaque. Als de duivel bevecht, want hij weet wat onze zwaktes zijn. Point faible les appartenir. Hij weet van daar is zijn zwakke punt. Zwakste punt. Courant de Chipon. Zo diable n'a takenga. Ah ok, côté il nous en fait. De duivel gaat alleen naar het waar hij weet waar je zwak bent. Als hij weet dat je geen bier drinkt, gaat hij jou aankunnen. Maar als hij weet dat jij drinkt bier en jij doet dat bier, hij gaat alleen op dat moment komen. C'est ici mon commandement. Verset 12. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Waarom komt de haat dan in de kerk? Poison et continue à l'église, Waarom komt vergiftiging in de kerk? Waarom komt die haat in de kerk? Si Dieu a le but aux demeurer Als God zegt van wij zijn samen, we zijn één, zijn vreugde is hier. Dus als Peter aan het bidden is, want als ik iets niet heb, dan weet ik waar ik naartoe zou kunnen gaan. Je vais m'associer avec cet homme. Ik zal samenwerken. Lui aussi il a besoin de moi. Want hij heeft mij nodig en ik heb hem ook nodig. Je vous dis, c'est toi que j'estimais mon égard. Sois mon confident et mon ami. Ensemble, nous vivons dans une douce intimité. Nous allions avec la foule à la maison de Dieu. Si quand on a passé tout présent. J'ai une grande estimation de vous qui sont là. Vous êtes mes frères. Jullie zijn mijn broeders, mijn zusters. Jullie zijn mijn broeders en mijn zusters, mijn ouderen en mijn zusters. Mijn broeders en mijn zusters. Dat ze mij verhelpt met de anderen die niet geloven, die niet de kracht hebben. Als zij gaan zien dat we één zijn, omdat wij de kerk zijn, zullen ze ons volgen en wij zullen ze in het huis van de Heer brengen. Je t'écris ces choses avec l'espérance d'aller bientôt vers toi. Mais afin que tu saches, si je tarde, comment il faut se conduire. Si je tarde, comment il faut se conduire dans la maison de Dieu. Als ik nog niet kom, si je tarde encore, là c'est Jésus qui parle. Dat is Jezus die spreekt. C'est à cause de l'église. Komt het door de kerk. Comportement. Omdat we ons gedrag moeten door wat wij zijn. Daarom komt hij nog niet. Amen. Amen. Donc continuez à mettre ce qu'on a. Continuez à noter la suite de l'année. Ok. Si je tarde encore. Si je tarde, comment il faut se conduire dans la maison de Dieu, qui est l'église du Dieu vivant, la colonne et l'appui de la vérité. La colonne et l'appui de la vérité. C'est pour cela qu'il tardait encore. Amen.
Rejetant donc toute malice et toute ruse, la dissimulation, la vie et toute médisance. Verset 2. Désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui, vous croissiez pour le salut. Verset 3. Si vous avez goûté que le Seigneur est bon, mais approchez-vous de lui. Amen. Pierre vivante, rejetée par les hommes, mais choisie, précieux devant Dieu. Je croyais que tu vas dire Amen. Amen. Et vous-même, comme des pierres vivantes, édifiez-vous pour former une maison spirituelle, sainte, sacerdotale, afin d'offrir des victimes spirituelles, agréables à Dieu par Jésus-Christ. Car il est dit dans l'Écriture, voici je mets en Sion une pierre angulaire, choisie, précieuse, et celui qui croit en elle ne sera point confus. De pierres vivantes. Amen. Que nous sommes l'église. Levende steen dat wij zijn, de kerk. Gloire à Jésus. Amen. Saint-Esprit, il a dit, je vais la vers. Je ne veux pas déborder. Amen. Ça ne va pas pour la bise. Amen.